Ja, het size. Sociale weten die sport als dat die very daylight man. En ik represent no one to my youth. Ja, die en ik gaan straight uit voor die ouwen wat kan nog relate. Hoe kon je dat doen aan mij? Om iemand anders moest te vrij. Hoe kon je dat doen aan mij? Om iemand anders nog alles te vrij. Hoe kon je dat doen? Hoe kon je dat doen? Hoe kon je dat moest doen? Om iemand anders nog alles te vrij. Om nogal bastante te lokken op mijn Facebook. Jouw status is mooi naar mijn latest. Ik zie hem voor jou met iemand anders daar staan. Ik heb gedacht, zij is maar je forever. Wat kijk wat maakt ze nou? Zij je verlaat me nou, vertrap mijn hart en nou. Ik is niemand zijn tweede optie niet. Ik heb gedankt, zij is een van mij. Ik heb gedankt, zij zal bij mij staan. Ik heb gedankt, samen jou kan je Chris worden. Maar nee, ik nee. Ik heb gedankt, zij is een van mij. Ik heb gedankt, zij zal bij mij staan. Ik heb gedankt, zij is me forever. Maar nee, dat is tijd dat ik moet moest nog aangaan. Dat is tijd dat ik moet naar forward. Dat is tijd dat ik mij op moet opmaken. Blind van liefde, nooit ik kan niet aangaan. Hoe kan ik me nou blind is van liefde? Dat is tijd dat ik mij op moet doen en moet opmaken. Dat is tijd dat ik moest nog moet aangaan. Dat is tijd dat ik er niet op pad sta. Ik is me zie, ik is moe van die kakje. Ik is me zie, ik is moe met mijn trapje. Ik is me zie, ik is moe moest te wachten. Ik is me zie, ik is ziek, ik is zak. Liefde is door, liefde van mijn vergat. Ja, ik is me zie.